Maar zeg ik heb zijn nummer nog niet juist. Heb ik je nummer? Nee. Voilà. Ik heb bij mijn zin kun ik het wel zeggen, maar niet. Ah, was dat bij mijn zin, ja? Hey, oh, Zal je wel zien wat dat doen? Goed, hè? Hier, en mijn kleinste dier. En je duikt de kleine teken. Ja. Dat is een echt niet groot, hè. Maar Jos, wat moet ik aan? Oh, ik kan je lint en hier gaan. The line sleeps tonight. Foto! Left, right, left, the military step, the military step. Yeah. Maar stop het gewoon filmen, jongen. Za! Mama say, mama sa, mama saka. Hij is er niet wel van zingen. Boomba. Hé, dat is ook alsjeblieft. Ja, gaan we die nou zin vanaf, hè? Ja. Chickie, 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 chickie time. Eerst moet dat doen. Chickie, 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 Breng een chickie, chickie glaasje time. aan je lippen. Maar ja, je hebt het redden dan. Ja, we zitten met je bier wel. Ja. Ik was getuige. Breng een glaasje aan je lippen. Breng een glaasje Er aan zit je alleen een lippen. beetje kook in, zo. Hè? Een beetje kookje zo. En drink het niet. Tot Ein salamander trok. Ein die salamander trok in de video, anders niet. Ja, voilà. Anders moet je alleen nog een beetje chatten. Yay. Dat is ook leuk. Chicken, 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 chicken. Oh nee. Ja, wat? Nog? Maar je het zo hebben. Hier moest dan, dat we meer zien. Ja. Aan de andere kant. Ja, je het hebben. Lekker, wie was het vandaag? Ik weet niet meer. Maar. Ik gewoon niet. Hier, daar, ik vind het altijd zo. Ja, dan moet je daar de kerst aan zien. Mocht je zo mee ook? Hey, yeah. Nice. Ja! Nee, dinges. The Lion King. Maar nee. Een beetje, hè? Maar, alleen Nederpaard. Ja, mama. Dus we, Cindy, ik ken ze wel, hè? Ja. Cindy en met examen, Cindy en ik worden dan zo volle haat aan het zingen naar de kamer en de deuren stonden open. En wat ik kwam met jullie zo kijken van haat en bloed zo wat. Er stond een rolletje. Ik ben ook wel een beetje. Nee, anders ga ik niet meer de video op je salamander. En dan is dat een beetje aan nu. Ga dan dat gewoon wat anders aan. Wat punt dit? Nee, hè. Je wilt welke ding? En nu dan, ja. Wij allemaal Zullen we het doen? Allemaal Nee, niet super. Ja, kerst. Ik wil niet zeggen. Hij moet nu nog niet super. Ik heb 3 soorten. Bast niet. Ik ga het opschrijven met dat bladje. Maar nee, moet je dat filmpje pakken met die nailpad en die not die daarbij staat. Daar ben je dat niet normaal. Ja, dan help ik in een Nee, wacht, wat gaat tegenkomen, hè? Nee, maar dat maar van een minuut. Die van 3 minuten is beter en die zo trekt niet op, die van 3 minuten. Zeun. Hier misschien van wat ding, dat. Op toe. Ja. Nee, ik doe dat niet. Kijk, gewoon de